Als ik, wacht even hè, als ik ja zeg, dan is het last night. Ja. Nee, als ik ja zeg. Ja. Goed luisteren naar mij, hè? Tadaa! Nou, Droegeham. weer een meet and greet. Ja. Weer een meet and greet. Sjen, hoeveel fans is die het? Merk staat nou al dat hij populair is of populairder wordt? Nou, hij is wel heel populair. En dat wie die eigenlijk vanaf het begin liek eigenlijk wel. Gangnam Style. Gangnam Style. Hop, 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 hop. Hoppa Gangnam Style. Oh my god! Hey, die is mooi. Gangnam Style. Hop, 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 hop. Hoppa Gangnam Style. Hey, sexy lady. Hop, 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 hop. Hoppa Gangnam Style. Hey, sexy lady. Hop, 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 hop. Ga je een tekening maken? Ja? Maak hem, Sjen. Zo. En ben je een beetje ver van Dirk? Ja. Ja? Boeren ze hem al? Ja. Ja, hè? Zo, dat is een mooie tekening. Geweldig. Je bent Dirk-fan? Ja. Ja. Echt niet? Ja. Nee, echt. Ja. Zie je dat nou allemaal? Zie je dat allemaal echt? Onder andere. Beide. Hey, hoe heet Freekje weet, kom je meer van Dirk? Ja. Nee, we kwamen eigenlijk van de kermis. Toen? Nou, toen zagen we Hendrik. Ik dacht, maar ben je mij was Jan? Ik zei dat de autootje daar staan. Dat staat er aan. Nee, ik vond het mooi. Ja, vind je het er mooi hier? Ja, ja. Ja, ik ben mooi bezig. Wat is hier nou? Hij je kippenvel? Ja, ik ben bang voor paarden, jong. Oh god. Maar waarom ga je heel hier steen dan? Omdat ik hem mooi vind. Ja. Ja, en dat jullie hem gered hebben natuurlijk, hè. Dat echt super. Dankjewel. Maar als ik hem nu zie in het echt, het is... Ja. Nee, dat valt mee, mevrouw. Het valt mee. Wat doet dat mooi in staan hinder? Ja, Nee. ik had hier verstaan van. Dat is Ah, het dat is wel probleem. lief. Wel lief someday, ja. Dat is wel lief. Ja. Wat ben allemaal te grote ding. Dat is het rechts in het begin al van. Mooi mooie foto wees, dat draai je me dan net. Ja, dat doe ik net. Ik kom net hier van in de buurt. Waarom hè? Ah, Straks ik kop. vind, nou, ik vind het wel apart. Hoppa. Ja, precies. Oké, nou, dan komt erbij bij de Trip Temptation. En daarna kun je bij het beste paard van Friesland, Dirk Buitenzorg. Ja, wat doe je daar? Ja. Wat doe je daar? Niks. Ja, ik zie het wel. Nee. Ja. Dit is net de bedoeling, jongens. Hey. Nee. Jongens, je moet er net hier staan. Je moet er naar Dirk Buitenzorg. Ken je hem niet wel, Dirk Buitenzorg? Nee. Ga dan met Roy in maar. Oké. Oké. Het is hier net zo druk. Nee, maar dat komt vanavond, hè? Na de gondelvaren. Maar ik denk wel dat ik weet hoe het komt. Wat dan? Dirk Buitenzorg zit hierachter. Nee, hier is. Zou die dat doen dan? Oké. Sorry. Maakt niet uit. Het is je vergeven. Vind je dat lekker? Leonet, dat u het lekker fiets, Joukje? Nou, hij is geen fan van de superspin. Het lauwe olieμπal. Hoppa Gangnam Style.